We zijn hier bij Nunums. Dit is augurkenzaad dat we hebben geproduceerd in Italië. Nadat wij het verwerkt hebben en verpakt hebben, zal dit verkocht gaan worden in onder andere de Oekraïne en India. Nunums is een groentezadenbedrijf hier in Midden-Limburg, wat al 90 jaar oud is. Inmiddels is het bedrijf wat heel klein begonnen is, nummer 4 in de wereld van groentezaden. Ik denk dat er 2 succesfactoren van Nunum zijn: dat we heel dicht op de klant staan, in Nederland, maar ook in het buitenland, zowel in Amerika, Azië, Midden-Oosten, Oost-Europa. En dat de mensen ook heel nauw met elkaar samenwerken, alle afdelingen. De research, de operations, marketing en sales, financiën, IT. Ze zijn ook allemaal onderdeel van verschillende teams en dat varieert ook heel sterk. In die teams zitten zowel Aziaten, Amerikanen als Europeanen. En dat allemaal samen maakt het succes van Nunum nu, maar ook in de toekomst. We zijn hier op het Research Lab van Nunums. Hier doen we onderzoek naar erfelijke kenmerken in planten. Dat is mede voor een stukje efficiëntie en kostenbesparing. Vroeger lieten ze namelijk planten opgroeien zodat ze konden zien hoe een plant eruit zag. Nu kunnen we dat eigenlijk al vanaf een heel jong stadium, dat het plantje heel jong is, kunnen we min of meer de DNA-code ervan aflezen. En daardoor kunnen wij een onderscheid maken tussen bijvoorbeeld een cherry tomaat en een tros tomaat. In de kaas en bollen stelen ze op 3,3 hectare tegen slankomkommers in het systeem Hoergedraad. Daar zijn ze voor het eerste jaar mee bezig dit jaar en dat is een behoorlijk succes. Er zal verder mee weer gegaan en er weer ook andere eisen gesteld aan de rassen die geteeld werden. Dus er wordt ook door Nunum hard aan gewerkt om door nieuw materiaal in te vinden wat geschikt is voor deze teelt. We staan nu in de veredelingskas van Nunums. Bij Nunums werken we eigenlijk heel erg internationaal en daar ben ik dan ook trots op. Op dit moment ben ik bezig om een veredelingsproef in de wortelen te bekijken. Ik sta bij verschillende rassen die op verschillende plekken zijn geteeld. In Frankrijk, Engeland, België en Duitsland. En op dit moment ben ik aan het kijken wat de beste is. Volgende week ga ik bijvoorbeeld weer naar Italië toe om daar een rassenproef te bekijken. Dat is een nieuw soort tomaat die wij ontwikkeld hebben. En het voordeel van deze tomaat is als je hem doorsnijdt, dan komt er geen vocht meer uit. Deze tomaat is uitermate geschikt om op bijvoorbeeld broodjes te doen of in bami en nasi pakketten te stoppen. Naast de tomaat ontwikkelen we ook nog, hebben we ook een sla ontwikkeld die je in 1 keer kan snijden zonder dat je daar nog verlies mee hebt. Ik heb hier een aantal Monsters witloofzaden. Die heb ik genomen voor onze eigen interne kwaliteitscontrole. Hier binnen de afdeling zaadverwerking worden alle binnenkomende zaadpartijen geschoond en bewerkt tot een hoog kwaliteitsniveau. Na de zaadbewerking worden op basis van onze verkoopplanning alle zaden gecoat met een beschermend laagje. Hierna worden ze op onze verpakkingsafdeling verpakt en wereldwijd verzonden. Ja, we zijn hier ooienzoor aan het verpakken. En dit gaat naar Spanje in. We leveren over de hele wereld. En ik ben er groot op dat we hier nu dit doen als Limburgs bedrijf.
Limburgse bedrijven verleggen grenzen. In de serie Limburg grensverleggend brengt de provincie Limburg deze bedrijven onder de aandacht. Via de versnellingsagenda worden grote kennis- en innovatieve projecten in versneld tempo uitgevoerd om duurzame groei, werkgelegenheid en welvaart voor Limburg te realiseren.